Goedemorgen alle. Ik wil mijn Zeichnis meedelen met jullie. Dat eerste wil ik op een vers lezen in Römer kapitel 3, vers 23, zegt: Alle man heeft gezündig en komt door een toekhart wat hij bij God zijn zal. Ja, mijn naam is Samuel Letkeman. Mijn ouders zijn Johnny en Margie Letkeman. Wat van jullie kan mij vielleicht holen. En ja, wat ik gingen weer dan zijn we veel gaan treffen van Canada naar Mexico. En wat me nog meer denken dat van mijn jonge jaren dat is in Canada, dus ik veel naar school gegaan en alles. En ik ben een interesse dit hem opgewassen. Mijn ouders hebben mij een Bibelgeschichte gelezen en we hebben zo overzoek immer tot gebed voor hem schlucken gaan. En zo ik kan God zijn woord en ik wist wat de bekering was. Maar ik dacht immer zo dat ik wil het afschuiven, zolang het mogelijk. Ik wil mijn leven eerst uitnutzen, mir dat laten schijnen. En dan ben ik eerst oud weer en ga ik weer kunnen, dan word ik mij bekeren en dan kan ik ook met hem hemel. En ja, ik weet niet wat er dan alles geworden is, maar ik zie dat te zijn dat die mensen die leefden gleich wel een beetje oud en wat van ik werd einmal ook zo jong gestorben. So, ik had het dus auch schwer met, ik kon mir danach nicht schlupen en mir ging het zeer dan. So, den eine Nacht dan had ik ook al lang wat ik weer opgewassen kon gaan schlupen en ik entscheid me dat ik wil me durchruts bekeren. So, ik bid tot God, ik bekannte den dat ik een zinder weer en ik vroeg om vergeving voor mijn zinnen, voor gelijkjaltig zijn en ja, vroeg is over de harde zijn in mijn leven en dat hij mij wat gebruiken kan om den zijn willen doen. En zo heb ik me dan bekeerd en ook stutje Luther dan laat ik me door een Canada ook getroffen. En ja, als een bewijs voor mijn geloven. En ik wil hier nog een vers lezen uit 5 Mose 31, vers 6. Zeg, ziet sterk en goedmoedig, angst je niet voor dich en loot je niet den moed verschoren. De hart je God gaat met je, de wordt je niet am sterk loten oder van je weggaan. Dat is wat Moses hier te de Israëlieten zegt. En dat is dezelfde God wat van der naar hem met ons is. Wanneer we met hem leven en gemeenschap zijn met hem, hij wordt ons never verloren en ons sterk zware tijden houden. So, dat zo weit, dankjewel. En ik wil ook nog zeggen dat ik wil gleich een import zijn van deze church. Ik wil gleich met jullie hoop God zijn woord wieder verspreiden en werkelijk mensen naar Herrn brengen. Dankjewel. Goedemorgen. Ik wil ook mijn Zeichnis hier zo metten. Mijn naam is Unger. Mijn ouders zijn Isaac Unger. Ik ben hier zo in Durango opgewassen. Entschuldigung. Ik ben in Stoot bij de Kleingemeinde in de Schule gegaan, wat die trekt zich dan deelt en dan entscheiden mijn ouderen naar de Mennonitengemeinde te fahren, zo dat wij ging ik dan naar deze Schule. En toen heb ik dan bij de track naar een klare van de Bibel gehoord.
En dan hadden we einmal een Evangelisation, wo mir auch klar war, dass ich muss mein Leben Jesus geben, wann ich will in den Himmel kommen. So, an der Weg, ein Tag bei der Schule, meine Freunde bereden sich, dass die wollen den Abend, wann war er bei der Track werden, dann wollen sie mit wem reden, wird Antwort halten, dass sie sich können bekehren. Und ich wusste, ich muss mich auch bekehren, aber ich will mir das nicht nur halb zu fragen. So, den Abend, wenn es wieder nicht stüß werden, ich werde an meine Stuhl und ich bete Jesus, ich brauche um Vergebung für meine Sünden und ich kriege den an mein Hart an. Ich sehe nur dort nicht so wiedergekommen in mein jährliches Leben. Ich sehe dort nicht die Menschen, dort ich mich bekehrt. Und ich habe lauter Zweifel gehabt, wo ich zweifeln deut, dass Jesus mir wirklich hat alles vergibt. Und ich habe fertig einmal wahre Gebet um Vergebung. Und ich bin dankbar, ich habe das klar gekriegt. Jesus hat wirklich all meine Sünden vergeben. Und so letztes Jahr im Juni habe ich mich taufen gelassen bei der Mennonitengemeinde. Ich bin erst bald nu, du so dann Partje was von der Track. Und mein Verlangen ist nu, hier so Partje worden von dieser Track hier und mit dem Top hier für Gott schaffen. Ich will noch ein paar Vers lesen. 1. Johannes 1, Vers 9. Dort sagt, wenn wir unsere Sinn bekennen, dann ist heute in ihr Reich und vergibt uns die Sinn und reinigt uns von aller Ungerechtigkeit. Und dort andere ist Philipper 4, Vers 13. Ich kann alles durch Christus, der mich stark macht. Dankeschön.